muursleuvenfrees is bedoeld voor het frezen van sleuven in zachte binnenmuren van onder andere kalkzandsteen, gasbeton, itong of gipsblokken. Voorbereiding voor gebruik van de muursleuvenfrees. Steek de stekker nooit in het stopcontact tijdens voorbereidende werkzaamheden. De frees vervangen en de freesdiepte instellen. Zet met een steeksleutel de as vast en gebruik de speciaal bijgeleverde sleutel om de frees los te draaien. Vervang de frees en draai deze weer vast. Draai alle drie de inbusbouten één slag los met een inbussleutel van 6 mm. Verstel de freesdiepte met de diepteinstelling. 1 streepje is 5 mm. Draai de inbusbouten 3 keer vast. Sluit een stofafzuiging aan op de machine. Gebruik alleen een stofzuiger die geschikt is voor steengruis. Gebruik van de muursleuvenfrees. Draai alle drie de inbusbouten één slag los met een inbussleutel van 6 mm. Verstel de freesdiepte met de diepteinstelling. 1 streepje is 5 mm. Draai de inbusbouten 3 keer vast. Sluit een stofafzuiging aan op de machine. Gebruik alleen een stofzuiger die geschikt is voor steengruis. Steek de stekker in een stopcontact. Houd de machine aan de handgreep en de bedieningshandgreep vast. Beweeg de aan-uitschakelaar zijwaarts en druk de schakelaar in. Wacht tot de machine op toeren is en laat hem langzaam in de muur frezen tot beide looprollen tegen de muur steunen. Forceer niet, laat de machine het werk doen. Laat de aan-uitschakelaar los om de machine uit te schakelen. Na gebruik altijd meteen de stekker uit het stopcontact trekken en de machine reinigen.